genadig Heer. Gij zijt immers goed en genadig Heer, barmhartig voor elk die u aanroept. Luister dan, Heer, naar mijn beden. Geef acht op mijn smekende stem. Gij zijt goed en genadig Heer. Eens komen de wolken, uw schepselen weer, om u te aanbidden, uw naam te loven. Want groot zijt gij, Heer, en groot is uw schepping. Gij zijt de enige God. Gij zijt goed en genadig Heer. Maar gij, Heer, mijn God, zijt barmhartig en goed, geduldig, mild en betrouwbaar. Let dan op mij, heb erbarmen met mij, en schenk uw dienaar uw kracht. Gij zijt goed en genadig Heer.